De rechtbank Zeeland West-Brabant heeft besloten dat de brandweerkazerne van Cadzand dicht mag blijven. De brandweervrijwilligers stonden op 17 augustus tegenover veiligheidsregio Zeeland om de eerder genomen beslissing terug te draaien. Het ging tijdens de zitting veel over en weer, maar toch kreeg de veiligheidsregio gelijk. Daarmee lijkt de hoop op een heropening nu ver weg. Ja, absoluut negatief voor ons. Grote teleurstelling, een grote aanslag op ons allemaal. Dus ja, de teleurstelling is groot. Ja, kijk, die uitspraak hadden we verwacht, hè, want we hebben ons werk echt wel zorgvuldig gedaan. Blijft niet leuk, blijf ik herhalen. Hè. Je opent heel graag posten, dat vinden we heel belangrijk, onze vrijwilligers. En zo tegenover elkaar staan, ook in een rechtbank, ja, dat is het laatste wat we willen. Ja, dat de kans niet heel groot was dat we zo mogen open blijven, die kans was zeer aanwezig. Maar ja, het komt toch binnen als een domper natuurlijk, dat is niet zo moeilijk. Volgens de rechter heeft de veiligheidsregio voldoende gedaan om de post open te houden en leek het er niet op dat er op korte termijn versterking zou komen op het gebied van bevelvoerders en chauffeurs. Ook de consequenties zouden niet groot genoeg zijn om het besluit om te kunnen draaien. Iets waar Jonathan het niet mee eens is. Nou ja, eigenlijk niet. Hè, want wij zijn toch echt wel in een verzorgingsgebied zoals dit bang dat de wettelijke uitdruktijden zullen overschreden worden, gezien de grote hoeveelheid mensen die hier vertoeven. Nu lijkt de beslissing definitief te zijn. Toch gaan de vrijwilligers kijken welke opties er nog zijn. Een hoger beroep valt zeker onder de mogelijkheden, maar we moeten ons eerst goed laten informeren en ook kijken wat de mogelijkheden zijn. Ja, onverstandig, want je wil niet op deze manier tegenover elkaar staan. Dat gaat de werkelijkheid ook niet veranderen. De rechter heeft niet voor niets deze uitspraak gedaan. En kijk, wij kiezen voor de veiligheid van de Zeeuwen, maar ook heel erg voor de veiligheid van onze mensen. Vinden we heel belangrijk. Dat moet voorop blijven staan. Van Doesburg hoopt dan ook dat er een einde komt aan alles rondom deze zaak. We zijn het wel eens met elkaar oneens, dat is helemaal niet erg. Maar dan hoop je al dat je goed met elkaar in gesprek blijft, dat je elkaar weet te vinden. Ja, en soms is de boodschap vervelend en wrang, maar is het nou eenmaal niet anders? Dat is hier ook aan de hand. Niemand wil dit, maar het is niet anders. Op een gegeven moment vind ik, dan moet je je daarbij neerleggen. Het raakt ons natuurlijk enorm dat zo'n post zoals die van Cadzand sluiten, zeker met positieve toekomstperspectief wat er was. En het grote verzorgingsgebied. En er komt niks voor terug. En dat, kijk, als je nu zou zeggen er komt iets voor terug wat minimaal net zo goed is of nog beter, dan zou er van onze kant het begrip veel groter zijn. Maar nee, dat is er niet, dat komt er ook niet. Er is ook nog geen maatgevende plannen gemaakt. Dus dat baart ons vooral heel grote zorgen. Of we in de toekomst nog iets gaan zien van de brandweer in Cadzand is nog onduidelijk. Maar voorlopig lijkt dat niet aan de orde. Moeilijk te zeggen, weet je, als ik in de toekomst kon kijken, dan zou ik dat graag doen. Maar dat gaat natuurlijk gewoon niet. Ik ga ervan uit dat de situatie definitief is zoals die nu is. Maar ja, dat weet ik niet.